Yo, what's going on, people? It's KC. I'm back again on the video. If you're new to my channel, make sure you hit that subscribe button, turn notifications on, make sure you share this video as well. Make sure you hit me up on Instagram, it'll be somewhere up there. Apart from that, people, today we're flying over to Holland, listen to a new artist called Dodo. One-on-one bars came out about a week ago. He's done some numbers. Someone recommended me to check it out. You guys don't know, let's check this one out. It's my first time reacting to him. And then the guy that told me to react to the song, I think he said something about he had a car crash or something. I don't know. You know what I'm saying? If I'm wrong, let me know. If yes, put on a comment section when and how it happened. But yeah, I'm going to check it out, see what I think of it. It's my first time reacting to him. You already know. Let's go. Kijk dan, is Rotjoch op je beeldscherm. Je kijkt naar NO1 Bars. Het is een zomersessie. Ik ben met Dodo. Rotterdam Airlines in de motherfucking building. Yeah. We gaan dat ding doen. Infinite. Hey. Scott Waver. Want die Waver die zijn gek. Al mijn jongens zijn die barkie. Want die gasten die zijn gek. Ben met Vossen van der Pek, 120 tot traject. Met 60 doezoe in de dash, en 60 doezoe in mijn vest. Ben met Martin op de weg, plaat in mijn vest, je bullet gaat niet halen. Is met 30 doezoe in de cash, klokje met pakket, zie jullie rokken stralen. Ik heb schijt aan je verhalen, ik was net op met de kale. Hij zegt me tot ook, sla klappers, beter scot, de rakker, focus op zalen. Nee, we kunnen niet meer falen, hier is rare money in de pek. Sloeg rare money met de rare, en al die money zet ik weg. Ik ben in gesprek met de gek. Hij zegt me Dodo is de next. Beter zeg je maar die doe niet gek. Hier zijn hete jongens op die dek. Zit je aan mijn brood is het beter dat je voortaan op je pistolet. Want ik ben dagen op de weg. En zet een hater op zijn plek. Rap runners met de tech. En heb een tuintje in een flat. Die gangster rapper heeft de pet. Yeah. Oh, die geeft me lobby wel hoe sec. Vrie mijn jongen veel zijn rek. Mijn mokro shooter had je weg. Yeah. Lange straffen lag die weg. Yeah. Gilera runner voor je heg. Altijd mokers op een motor, start een motor, rij je motor, die is weg. Yeah. Ja, wij zijn altijd wel op tijd, want Scoto komt en na een uurtje ben ik weg. Ja, wij zijn altijd wel op tijd, we trekken klokken, president of Patek. Woo. Mijn jongen binnen, die wordt gek, met zijn chickie buiten, die is kech. Yeah. Je kan niet stressen om een vijf, dan lekker vijf en gooi ze op je lijst. Ik kom altijd op bezoek, een weekend Marrakesh voor een snelle duik. In de winter op een jacht, zoeken naar die jacht, jullie chillen fuik. RS6, 1 pijp, we rammen heel je pui, we zoeken naar die kluis. Ik ben liever moeder lui, prikt op de bike, helemaal in Zuid. Dynamo's liggen door je ruit, maar dat maakt geluid, dus beter gooi een bushy. Ik was net nog met de pakko, hij trok rare kanoes en batalé roepies. Stappen in de buggy, vliegen richting Gredo, halen paramiri hoodies. Ik doe zaken met wat coolies, want wil een aantal kilo goud. Die witte blokken worden oud, en je wordt niet oud, straten die zijn koud. Mijn jongen heet het is benauwd, die hete jongen maakt je koud. Als kleine jongen ging het fout, we stonden dagen in de kou. Wow, he bodied that. Yo, this guy going in. The beat as well on the first thing was mad. Yo, if you guys know what he was talking about, let me know in the comment section, but so far it's hard. Laat los, man. Wie dan mij? Ik hou van hem. Hey. Ik ben standaard op de weg en jullie mannen zijn een fabo. Je team bestaat uit slangen, wacht maar tot ik op zijn raad. Frila Maya moet nu zitten net je zadel. Justitie gaf een vijf, ze wat een ballen net als Babel. Ik heb klennies hier in town, maar af en toe wel in de kwapel. Zo voel ik met een chef en loop ik standaard met de spatel. Ik ken dagen op de fiets, we trokken Willy als het hagel. De straat die is me thuis, want ik ben voor de lift genageld. Kom niet testen op mijn plein, en hier wil je niet zijn. Ik wist niet dat ik werd gesein, dus moest ik dief en dealer zijn. Jouw mannen zijn te klein, ik zie je stressen om mijn kop. Geef mijn shooter 20k en hij brengt ze 20 kop. Kom je prikken in mijn wijk, je wordt geprikt hier op de blok. Yeah. Ik word dagelijks gesnapt met Dodo, moet je nog een blok. Want ik neem standaard op de pof, maar bij mij gaat het de weg. Ik ben standaard op de weg, mijn wegen gaan niet altijd recht. Ik beland in een gevecht, maar dat is iets wat mij niet rijk maakt. Dus ook is ik op Doekoe en met Jalle en een zijstraat. Yeah. Nummer op het tip, ik word gebeld nu op mijn Laika. 15 in de week, ik kan het vragen aan de staat. Ik voel wat Doekoe vol aan mij, omdat er Doekoe wordt gemaakt. Ik kan niet bellen naar de boys en vragen wat er wordt gemaakt. Ik ga even langs de store en alle oudje met je kaart. Mannen hopen dat ik zin, dus ik moet zorgen dat ik vaar, Dodo. Ha? Als je naar jullie man, hey. Check. Laten we beginnen bij 1. En wat te vieren, heb 3 bitches en ik meet zo'n 2.
binnen. SQ7 en we proppen met z'n 8 en 9 jaar. Dat werd geëist en mijn broeder overdachte. Die ruggen aan wat blauw, wat ze vonden in zijn zakken. Dat was klagend op de shoppen, 11 ton wat ze verwachten. Maar wacht, hier kom ik later op terug. Want ik was pas 12 jaar, ik was met Charlie op de vlucht. 13 jaar, ik had gevochten met een jongen tussen zus. Ik had geslagen, ik had spijt, ik moest presteren onder druk. 14 jaar, niet echt bijzonder, 15 jaar, ik kreeg een koevoet. 16 jaar, ik was met Martin, achtervolging met de Zulu. 17, ik had wat meisjes, want ik kocht meer echte Lubu. 18 jaar, dat beter na, ik kocht geen schoen, ik stek de doekoe. 19, ik zeer de laai, ik zeer de lien, ik laat je zien hoe ik verdien. Met mijn broer en met mijn team, 20 jaar en ik was daar. Op de straat wist ik gevaar, door je team die werd geklaard. Dus kom niet hier, blijf beter daar, zak is waar, ik heb een bom. 20 jaar, kijk achterom, naar mijn broer, hij was patroon. Ik kan vliegen naar de zon, zet je wifi op de bon. Een kleine geit, ik heb beton, door die blokken kom ik rond. Want we stoten het net lont. 20 jaar en ik zag slangen in de game. 19 en 18 meisjes zouden hangen door de fame. Maar sinds mijn 17e jaar ben ik toch liever meer alleen. Want ik heb issues met mijn bro die 40 barkies had geleend. Maar die tory was mislukt, 16 barkie gaf hij terug. Terwijl mijn rekeningen liepen, ik kreeg brieven in de bus. Want ik had gewoon wat dingen afgesproken met mijn zus. Na 15 dagen kwam het goed, want ik bleef toen niet langer blut. 14 rug, ik stekte 13, kocht de klok en hij kost 11. 10 jaar en ik droeg crocs van 9 euro in de herfst. 8 maanden voor mijn broer, maar... Yo, he's crazy, stupid flow, man. His flow is stupid, man, literally. Mad, I can't even keep up, man. This is mad. Jullie kunnen niet beseffen. 6 maanden is al lang, want binnen 5 was ik een rapper. 4 dagen lang geslapen in een fucking trap house. 3 junkies moeten poffen en ze staan nog in de min. En ik moet nog 2 zinnen, in die 1 heb ik geen zin. Ja, ik moet nog 2 zinnen, in die 1 heb ik geen zin. En als je goed hebt opgelet, dan was de 12 er niet. Eigenlijk wou ik hem niet gooien, jullie hoorden hem niet. Dus geef me weer een aantal views en zet die shit op repeat. Voor deze laatste 4 zinnen doe ik het zonder beat. Grapje, breng het back, G, we gaan gewoon door. Geef me G 100 milli streams, dan maken wij een record. Ja, daarom kom ik van voor. Jij pak die L, pak die W, never dat ik verloor. Ik ben gestoord, elke motherfucker die me toen liet zitten. Ik ga bij het begin beginnen. Hier dragen wel bloody shoes, mijn jongen kan niet voor je krippen. Ik heb een Glock met de dot, ik hoef niet meer te mikken. Aangenaam, dat was de intro van Dodo. Zit in een waggie zonder roof, hou me niet bezig met motors. Ik heb problemen en vergeten, want ik ben met mijn kom. Aangenaam, mijn jongens strippen leden, ze komen te nonchal. En die sukkel trekt er 9, maar we trekken er 2. Mijn verleden niet oké, ik trek niet zonder delay. Zit in de waggie met wat roeren onderweg, VDV. Ik ben met mijn brother Jimmy en zijn hoofd die is heet. En dan kan je veel vertellen over life on the streets. Ik ben met Barry op de weg en trappen in RS3. Voor je moeder, kijk eens hoe we scheuren in een oord. Ik geef ze loes hoe in de buurt, ik heb geen zin in verhoor. Voor die boss down, broertje, blijven we schiemen. Want ik ben altijd in de pijp, mijn jongens moeten verdienen. Ik ben met Kosso en Davano of met dealers en dieven. Dus ben te vinden, PVG voor als die jealous me mieten. Vroeger gooiden we op kartas, maar nu breken we liters. Ik doe geen 100 ballonnen, dus in mijn bloed geen bromielen. Ik zit laag in de RS op de A5 in de file. Ik heb een fast life door airlines. Stoppen met dealen, nek die. Jullie gaan hem niet begrijpen, man. Shout out naar jullie allemaal. Alleen maar liefde, ben hier klaar, man. Love. Wow. Shit, man. Hey, Dodo, je bent gekomen om te rappen, man. Alleen maar liefde, man. Shit, man. Dodo. De rappers zonder motherfucking platen. Dodo in de motherfucking building. Ik op Rotterdam Airlines. Je weet hoe we het doen, maar 101 bar, zomersessie, all day. Easy. Wow. First of all, let's say big up and thank you to every time to react to the song. Big up yourself and thank you. That was definitely hard, do you understand? I don't know why, but he reminds me of a guy called H from the UK. I don't know if all my Holland people know who he is. He featured in 101 Bars. I think he did a freestyle or something, I don't know. Yeah, man, you know, if you haven't, go check it out. I feel like their flow is kind of similar. I don't know why, it just reminds me a little bit of him. But yeah, like, listen, whatever he was talking about came out from the heart, man. You know what I mean? Everything that was on his chest, he just said it how it is, do you understand? But I don't know how many times he switched it up like 4 or 5 times, do you understand? So, but that was definitely hard, do you understand? If I was to rate it, I'll give it 8.5 out of 10 for sure. Let me know what you guys think of it as well, what you'd rate it out of 10. Put it on the comment section. But yeah, if you got any more songs for me to react to from 101 Bars or anyone, put it on the comment section, let me know. Or hit me up on Instagram, it'll be somewhere up there. Apart from that, people keep sending me some more songs. Let me know what he was talking about on this as well. You already know. Like, comment, subscribe. Make sure you do that. People, thanks for tuning in. Till next time, I'm out.